Het was de laatste dag dat mensen nog gauw haar boeken opheljen konden. Vanmorgen af binnen bibliotheken in het hele land 2 weken dicht. Een soort boekenliefhebbers kwamen daarom nog gauw even een stapel opheljen, zodat ze weer even vooruit kunnen. Dan neem ik voor een stuk of wat boeken mee, dus dan kan ik even vooruit. Ja, net elke week, maar ja, nou moest het al even. Want ja, was ik 2 weken niks. Het wie daarom je het smoordrok bij de bibliotheken. Een soort mensen hebben wel begrip van de zwiddere maatregels, maar vinden het toch spietig dat ze nou 2 weken lang geen boeken heljen kennen. Nou, ik vind het heel jammer, want ik denk dat ik heel veel oudere mensen toch wel lezen. En die kunnen dan ook geen boeken heljen. Vind ik wel vooral de ouderen vind ik het jammer. Ja. Bij de bibliotheken mochten al maar maximaal 24 mensen tegelijk naar binnen. Dat zorgde voor lange regen. En mensen die dan maar in de auto op haar partner wachten. Dat ga je, hè? Ik denk even wachten op een vrouw. Het is er ook een keer dat de mensen die hier gewoon op het trottoir, ongeveer een 30 meter uit de intree. Dus ik denk ik moet zo lang maar even in de auto zitten blijven, want ja, al die tijd daar moeten staan te wachten, dat is echt niks. Om de 2 weken terug te komen, maar je mensen wat zie een boeken meenemen. Dat maakt het dat de sluiting van gewoon mensen wel terug te komen is. Op deze manier dat de mensen meer boeken meenemen, maar is dat wel goed. En ten opzichte van de besmetting is dat echt prima. Dat het dus op deze manier even oplost wordt. Het is een tijdelijke zaak.